Nou, hoi. Hoi. Wat heb je hem die? Metaaldetectoren. Aha. Moest je het aannemen? En dat hem voor? Ja. Ja, nog meer, maar het waren speakers. Oh, speakers. Net zo bijzonder. Nee. Nee. En wat is dat dan? Ja. Niet zien. Wat is dit? Weet ik veel. Is dit nou de grote hobby? Voor mij wel. Wat heeft van bijzonders aan voen? Lessen. Ik ging wel eens de magneetvisje. Toen heb ik waarschijnlijk een bom, of nee, een kop van een landmijn gevonden. Dat klinkt heel spannend. Mhm. Hoe is dat spannend? Ik heb het aan de kantlijn naar mij om naar huis. Een skiën maken. Op het Fries Museum hebben we nog een mailtje gestuurd en een paar foto's wat het was. En toen zeiden ze dat het waarschijnlijk een kop van een landmijn was. Dat is een bijzondere vindst. Mhm. Ja. Dat is wel een leuke hobby dan, hè? Ja, dan wel. En volgens mij heeft hij net in eigen lezen nog. Nee. Ben je een beetje grut, of net? Ja, heb ik van hem geleend. Want welke maatskoon is dat en wat heeft hij zelf? Ik heb 38 ongeveer en dit is, welke maat is dit? 42. 42. Wat is dat? Ik denk weer een deel van een speaker. Weer een sticky speaker. Is het dan nou wel leuk? Nou, soms net. Als ik alleen nog mijn speakers vind. Nou, misschien wordt het je gewoon wel niks. Nee. Nee, hoor ik je beter. Mhm. Oké, tot nog een keer. Dank u wel. Hoi. Doei.